ISS Control. Houston's requesting a feed from your helmet cam, over. They want you to look over towards the dark side of the Earth. Should be cresting the horizon about 10 miles. Het leek mij nou nog wel een keertje heel cool om de ruimte in te gaan. Ruimtereizigen, dat ging ik in deze klein praatuitziekje. Ja, en ik ben eigenlijk wel heel benieuwd, hè? Gaan ik, of Jim, in dit leven nog een keer de ruimte in? Ik sta hier nou naast Lani. Lani, waar zijn wij? Vandaag zijn we in Space Expo Noordwijk, het Ruimtevaartmuseum van Nederland. Nou, je ziet hier eigenlijk, maak je een reis langs sterren en planeten. Dus je ziet hier eigenlijk alle aspecten van de ruimtevaart. En kun je ook iets vertellen over dit ding wat achter ons staat? Ja, achter ons staat de Soyuz-capsule. En dit is de capsule waarmee André Kuipers is geland in 2012. Ik weet niet of je dat nog kan herinneren zelf van tv. Wat mij dus heel vet lijkt, is om een keertje de ruimte in te gaan. De laatste Nederlander die dat dien had, is André Kuipers. Hij werd in 1988 geselecteerd als astronaut en opgenomen in het Europese astronautenkorps. Na een jarenlange training mocht hij eindelijk in 2004 de ruimte in, naar het internationale ruimtestation ISS. It's an interesting place. Missie Delta duurde maar 11 dagen. Vier ze God, vond André. Ja, zijn tweede missie wie in 2011 en hij wie maar liefst 183 dagen in de ruimte. Ja, en op dat moment wie dat de langste Europese ruimtevlucht ooit. Maar hiermee zijn ze dus teruggekeerd naar de aarde. Je ziet ook dat hij helemaal zwart is. Ja. Dat komt omdat hij door de dampkring is gegaan. Dus hij is eigenlijk gewoon volledig verbrand. En ze zaten hier met z'n drieën in. Oh, in dit kleine dingetje. I'm gonna send into outer space. Find another race. I'm gonna send into outer space. Nee. Ik zou meegaan. Ja. Ja. Gaan. En dan, als je dan daar naar boven gaat, dan kan je niet ademen. Dan moet je steeds een pak aan en dat is niet fijn. Dan kan je heel veel leren en dan kan je ook lekker springen. Ja, omdat je dan echt meer van het heelal ziet. En dan kan ik de sterren en de aarde zien. Omdat ik nog nooit in de ruimte ben geweest. Waar staan wij nu onder? We staan nu onder het originele motorblok van de Ariane 1. Oké, en wat precies is dat? Ja, dit is dus de onderkant. Als je een raketlancering ziet, dan is dit het deel waar het vuur uitkomt. Dit is wat je dan ziet opstijgen. Ah, dus hier komt die grote vlam uit, zeg Ja. maar. Oké, wat vet. Dus hier moeten we eigenlijk niet onder staan als hij eruit Nee, gaat. dat is niet veilig. Nou, ik ben dus aan het onderzoeken of ik in mijn eigen leven misschien nog de ruimte in kan. Denk je dan dat het misschien mogelijk is? Nou ja, de eerste toeristische ruimtevluchten die zijn al wel gemaakt. In 2021 was er ook een Nederlandse jongen van 18 bij. Oh. Alleen voor nu is het wel echt iets voor de allerrijkste. En ze gaan ook nog niet van A naar B, dus ze maken eigenlijk een soort... Ze gaan rond de aarde, maar ze gaan niet naar een ander punt waar ze echt blijven. Maar ik denk dat het een kwestie van tijd is. Geld hebben is natuurlijk belangrijk, maar moet je ook een opleiding doen of een cursus volgen? Of hoe kom ik daar? Nou ja, als je een echte onderzoeksastronaut wil worden, dan heb je natuurlijk hele lange studies nodig, zoals André Kuipers. Maar voor de toeristische ruimtevluchten, dat zijn amateur-astronauten, die doen zelf aan de besturing niks. Dus dat gebeurt eigenlijk allemaal vanaf aarde. Oh, serieus? Ja. Nou, maar even doorwerken, even verdienen en dan ga ik de ruimte in. Ga jij mee? Ja. Nou jongens, ik heb jullie dus een kijkje gekregen in hoe het is om in de ruimte te wezen. Ja, wat ik dus minder leuk vind is eigenlijk, ik ben een beetje claustrofobisch. Dus ik zou heel erg gek worden als ik hier een paar dagen niet moet zitten. Wat ik wel echt heel leuk vind is dat het echt gewoon dat zweven en gewoon dat gewichtloze, dat vind ik super vet. Het is wel echt voor een lied gezelschap, ja, af en toe is gewoon een soort yield, hè. Dus of ik het ooit nog in waan, dat weet ik net.
Maar je moet altijd dromen. Dus dit weer het voor deze Kleinpraat. Vind je het net te abonneren op ons kanaal. Jou en een Tom kom heeg. En dan zie ik je weer bij de volgende aflevering. Doei doei!